SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van uw kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. Woensdag gehaktdag bij slagerij Ashroef. Dat we biggebaar alle den dekkelisten in a buitenland aan subscribe. Dat pa YouTube channel Dekkologisch bekijken. Den bus, pick-up, truck en taxichauffeur. PA tap a post. Brandweerlieden tap a bel. De inspecteurs, conducteurs. Tawamang me bedoel. De commissie. Zij volgt SCCN. We na a Dekkoloog. Afgestudeerd van Dekkologische faculteit. Gespecialiseerd in de Dekkologische wetenschap. Master in Dekkologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tabadek. En in geberekend dat het is geperst voor de hele pers. Die wilde weten hoe het geperst wordt. Want als een pers is maar arkino zo. In een persconferentie. Waar iedereen die wat wilde zeggen aanwezig was. Die het die de uitvoerende macht vertegenwoordigde. De VP was er. De minister van Volksgezondheid ook. Mevrouw Lilian Verrier, a.k.a. Prinses Fiona, zat ook aan tafel. Want in geberekend taki, Edgar Digantak Media, minister voor Justitie, actie P. Potmi, want in een persconferentie in de kwestie Onamibo is nu een aanvalsplan gelanceerd. Dat want taki soigi spoiti zullen worden ingezet. Zo. We Elisabeth Trabay Chupadero. Dus als je nog begrijpt, zie het niet verkeerd. Want dadelijk rennen een heleboel mensen naar SCCN. Ja, maar zo, ja, maar spoiti door. Hey, wat? Even, stop. Look nou. Toen ik als soigi spoiti, dat we bedoelen die goudmachine waarmee er in het binnenland gewerkt wordt. En voor de duidelijkheid, if je no sabi to, in het trabajo na garimpo, dat je no sabi to, toen kon je sabi to in de sam next swing, taki, de ma op een boom biggie machine. Soms is het een DAF machine, soms heb je gewoon een Benz machine, maar een machine. Zuiver. Dat drijft dan een waterpomp aan op zo'n dusdanig tempo. Dat a druk zei ik moppen uit a chupa ere van anentong. Chupa dero is een soigi. En dan wordt het gespoten dat hij mij lusa erts nanga a druk dat hij en wordt het weer opgezogen. Hoor je hoe het heet? Chupa. Hij soigi op zo. Dus dat one taki. Nou de mij kies firepower voor water. Dus water firepower. Dus water met druk. Iedereen heeft dit ook zo. Wel, ik heb berekend taki. De VP, de halve meneer Ashwin Abdin heeft aangegeven dat Nono de Fuyep assisteer brandweer na een week een brand op de vuilnisbelt te Onamibo. Dan nu zullen die soigi spoities worden ingezet. Zo. Dus aan op 10 zo soigi en op 10 zo spoitie. Want im geberekend taki. Wat raad nou af de probleem om deze brand te kunnen blussen? Want bij eb en bij vloed loopt het kanaal soms bijna leeg dichtbij de kentering. Dan de manoma haar aguasur tekitok. Isabi de manoma ticket Aquarius Waterman Moro vanuit die kreek is aangelegd naar de paradivier. In de pem de tok je leesa tekening zo. Wel, in geberekend taki. No de met man, vrouw en kind. Met man en macht wordt eraan gewerkt. Want naar zeggen van de VP, de halve meneer voor de eerste keer, dan moet op vrijdag. Ja, wanneer we zeggen het is weekend, dan moet die brand al helemaal onder controle zijn. Want stel je voor, mi wango chillen na mango, maar heer pres met vuilnis belt, jongens. Zijn na kondre, jongens, zo. Je Elisa tekening en Volvo. Tapadek. En in aher tori fu a stille loop. In a nasleep fu a drama. Pe asan kon gebeurt dat Mona Lisa Mpuna, ja, zo heette ze op Facebook.
Dus nee, punach, dat is gewoon een roepnaam. Oké. Maynard komt Saabigi Faya op heel gruwelijke wijze. Want nou Saptaki, er was gelijk een stille loop. De initiatiefnemer, mevrouw Wit, ja, zij is de initiatiefneemster en nog een andere mevrouw, laat me de naam even snel voor je zoeken. Ja, dus ik betekent, als initiatiefneemster gaf ze duidelijk aan dat het erom ging, of erom gaat, of het belangrijkste, het meest prensbare in dat hele ding is, dat de vrouwen nu gehoord worden. Want wanneer die vrouwen praten over bepaalde zaken, dan is het de bedoeling dat er verandering komt in die zaken. We praten niet om het praten omdat we graag erover willen praten. Het is geen talkshow dat we tak over zulke onderwerpen alleen om het praten. Nee, omdat onze stem gehoord moet worden. Dat nasa initiatiefnemer mevrouw Wit geeft aan. Want dat bij de ahertori zou kon gebeuren. Want in een nasleeping is er gesproken over zoveel gevallen waar er al bijna is aangegeven dat die losvoel tak een geval is die gebeurt laatstelijk nog, zijn er meerdere vrouwen slachtoffer geworden van huiselijk geweld. Wat moet er gaan gebeuren? Met dat ook tante Rut Weidenbos bent erbij en dat het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dus er moet sowieso wat gedaan worden aan de opvang van vrouwen in een nood. En ook zo'n vrouw die nood zo vaak dat bijna ik aan elkaar denk noodmuskaat. Je begrijpt wat ik bedoel? Nee, nou een decologisch begrip. Dus een vrouw die even de in een probleem. Begrijp je? Er is een kleine ruzie ontstaan. Ze hebben een escalatiepunt. Of is het een Gwenti? Is het Gwendoline Kisun Sing Fong? Begrijp je? Je kent het toch? Nee, het is een onderzoek waard. Het is een onderzoek waard. Je alle den dekkelisten. Voor begrijp zou het taxibedrijf in een specifieke kwestie. Dus ook toe, mevrouw Rut Weidenbos legt een nadruk tapik. Rachel Muabi legt ook toe waarvoor de initiatiefneemster geeft aan dat dit na doel zou bereik. En dat zoveel mensen gehoor hebben gegeven, dat in tak nee, de stem van de vrouw wordt ook gehoord. Kijk, al weten ze niet als ze soms vrouw of man zijn, maar toch zal hun stem gehoord worden als vrouw. If je leest haar tekening en Volvo, zou je bedoel. Tapadek. En het is officieel. Gisteren nog een beetje erover gespeculeerd in de decologie. Want ik dacht, ze hadden net al vakantie, de najaarsvakantie. Oké, krijgen ze nu een smoking belt vakantie. Het is geen kerstvakantie. We noemen het een smoking belt vakantie. Dus omdat er rook kwam vanuit de vuilnisbelt, had je vakantie. Zo, we arkisie. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Het is nu officieel. Geen speculatie, er wordt niet gespeculeerd, maar officieel tot vrijdag aanstaande zijn de scholen gesloten. Nee, je begrijpt het? Tot vrijdag aanstaande zijn de 3 scholen, ja, niet alle scholen. De 3 scholen, voor alle duidelijkheid, is dat toch netjes gefilterd onder de spotlight opnieuw. Voor alle duidelijkheid, de 3 scholen in de buurt daar van de vuilnisbelt Onamibo zijn gesloten. Dat zegt de minister van Onderwijs Lilian Ferrier a.k.a. Prinses Fiona, taki gezien het feit dat er rookontwikkeling in Wakka te voet en afstand is de ondraaglijk. Want leren en studeren is bedoeld om het produceren bij de mens beter te doen functioneren. Je begrijpt wat ik bedoel? Dat kan het niet. Het past niet. En het hoort niet zo. Dat eigenlijk in air functioneren, dat eigenlijk je kiest dank voor dank, letterlijk en figuurlijk. Want a jeugd dat heeft leren en de kies stank. En je vrouw dat heeft dragen kennis over en zij krijgt ook stank voor dank. Zo. We arkisie. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. De bewindsvrouwen maakt daarom bekend dat tot vrijdag aanstaande de 3 scholen in de buurt van Ornamibo gesloten zullen zijn. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En minister Dikan is boos. Amatak zomaar de mij wakai chawalo broeiadores, commodores.
Verkeerde berichtgeving brengt verkeerde informatie. En je weet, onze neus en onze ogen, die worden gevormd door de media. Zij kijken voor het volk en zij horen voor het volk. Maar als zij verkeerd zien en verkeerd horen, zullen wij een verkeerde keus maken. Zo. Probeer het. Sluit je ogen. Tape ze dicht. En vraag iemand om voor je te lopen en jou te begeleiden. Om voor jou te zien. Zo. Want ik gebreken naar zeggen voor meneer Edgar Dikan. De minister van RO Ruwe Ossen. Regionale ontwikkeling. Dat eigenlijk een indruk niet worden gewekt. Alsof een diefstal voor een sentiment vindt plaats op het ministerie van RO. Nee. Arkisi, luister, begrijp, kijk en verstand. Want het schijnt zo te zijn dat in vermoedelijk een periode 2018-2017, oorzaak heeft naar de volle klokjaren, maar dat want je from a distance ben taekwondo daar na desmassa be moest pika stendo. En ik heb jullie altijd gezegd en mijn tansje naar Big Up die John Lecton altijd. De ego over Pikistan geld. You know man nanga wan man die draait een taxibedrijf omdat dat na een primaire tak. Nee, if you know pika stendo, you know kan taekwondo. Niet zo. Independent toch, je leest haar tekening. Zo, we arkisi, luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Dus in autorisatie, bij een onderzoek de gaande ete, waarbij er bon jovis na gewoon chacha bulali, is dat want taki, de bonnen werden vervalst, want er werd meer geënt dan werd aangegeven via die bon. Meteen dus waar iemand een 505 plangen SRD strada zou moeten betalen, dan werd die carbon onder die bon zo dusdanig geregeld dat 1-0 te minder of soms 2-0 meer weiniger, begrijp je, minder waren te zien op die kopie. Dus de man ticket van 5 barkie strada 500 SRD, maar op die kopiebon zie je ontvangen 5 SRD. Zo, wat gebeurt er met die 495 SRD? Je leest haar tekening en Volvo. Maar voor alle duidelijkheid, laat meneer minister Dikan weten dat het zo niet kan, dat er een verkeerde indruk wordt gecreëerd als en indien een sentiment bolasio Roma bij het ministerie. Nee, het is geld van de centrale markt. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En er was weer een hele discussie. Soms vraag ik me ook af of Sernang nomostro een discussie capital of the world met anything can bring a discussion. Maar Arki samen we doen. Dus look. Ondervoed meisje in de bosgages aangetroffen. Zo. Dus nu weten we niet als het een grap is of ernstig. Maar ja. Een zwaar ondervoed meisje, vermoedelijk rond 10 jaar, is gisteren in de bosgages aangetroffen in een omgeving van Condorstraat, Anton Drachtenweg, Paramaribo Noord. Sang? Maar zij na konderen zo. Zij was gekleed in een bruine korte broek en een blauw blouseje. Dus, maar ja, je weet niet als het een, ik ken veel verhalen en vertel ze, maar je weet niet als het zo'n verhaaltje is, hè, want er is geen foto bij, het kan misschien ook een kiek zijn, maar hier komt die officiële informatie. De hoofdinspecteur Lloyd Toliet, regio-commandant van Paramaribo, bevestigt dat er werkelijk een meisje daar is aangetroffen. Zo, er kwam tegen 1 uur in de ochtend in Amonsembla een melding binnen via de centrale meldkamer, via de omwonenden dat voor Condorstraat. Taki Abusa Noah Soso Busi wakti Busi tena Condorstraat. Ja, Arkino. Het gaat om een zwaar overwoekerd perceel dat we tak bijna zijn controle Busi en Abusa Noah Soso Busi ondervoets maar deneni wakti staan gebeurt precies zo. Wel, de politie stelde een onderzoek vast en het meisje werd toen in de bosgages daar aangetroffen. Zeer waarschijnlijk kan zij niet praten, aangezien zij niet kon antwoorden op de vragen die werden gesteld, maar slechts gewoon geluid produceerde. Dus wakti saam zijn na kwestie die zie. Volgens mij heb ik internationale hulp, want maybe she's coming from another time dimension, je weet maar nooit zo. Wel, in gebreken taki, ze werd gelijk vervoerd naar het adres van Spoed. Jullie weten toch waar Spoed woont? Aan de spoedeisende zuiver, dat is een adres zo. Wel, ze werd vervoerd naar de spoedeisende hulp, maar
Toen de arts haar daar wilde onderzoeken, veranderde ze in een Tarsarin. Dus bijna als Tarzan is hij toch Orno Gwendolyn tak Dr. Claw, ik kon Pipo prijzen tak wapen to you. Isabi dus niet gewend om onderzocht te worden door een arts als een beest geen zitten keer. En het lukte niet haar tot bedaren te brengen. Dus dat je weet, dat gaan we je moeten zetten op een andere frequentie. Isabi, als je ons niet kan volgen bij de Sexy Cool en Crazy Network, Isabi tapa net dapje. Dan heb je potina kanaal 6. Je leest haar tekening en Volvo. Ze is toen vervoerd voor psychiatrische begeleiding naar een psychiatrisch centrum. Want in gebeurlijke dag, ze was te agressief dat er nog weer maar je pensioen. Het kind is intussen aan de afdeling jeugdzaken van het Korpspolitie Suriname KPS overgedragen. En in gebeurlijke dag werkelijk de Mamluku heeft naar Orno Nyam Sibere de Bundesliga. Dus als het werkelijk gaat om ondervoeding, let wel, er staat er dit keer geen foto bij. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En Saritori kon gebeuren. Want een 84-jarige bejaarde, Erwin S. kon Valentino moeten voor een balkon. En jammer genoeg overleefde hij deze val niet. Tijdens die val brak deze seniorenburger zijn nek op heel ongelukkige wijze. Dus van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden en wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori dape in Nyankoiri. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. Naar zeggen van de Palu. En wanneer ik zeg Palu bedoel ik niet papa aap loopt uit. Nee, want dan moet mama aap het zeker niet weten. Want in gebeurlijke taki, Palu geeft aan dat vuilverwerking nu geld moet opleveren. Kijk, ik weet niet als het georganiseerd wel geld oplevert voor de staat. Maar minom Korea. De rappers libita pa vuilnisbelt en ze zijn geen aasgieren. Oh... Jullie zat tekening en Volvo zou het takshana, maar Arki si luister, hoor, begrijp en verstand. Naar zeggen van de Palu is er wat op Ornamibo gebeurd. Grote geldverspilling, omdat behoorlijk sentiment kan maken, omdat er behoorlijk geld kan worden verdiend met Onamibo als het goed gemanaged wordt. Want vuilverwerking zou juist geld moeten opleveren. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat de man dat bij de rappers neerrenegate voor de dal van niemand. Ze lopen niet zomaar daar. In begrijp boos aan mij bedoel. Ze lopen niet zomaar daar. Zo om 10 sentiment in Mickey. En if als aan coördineer. Maar bonus, dan eigenlijk kan het ook geld opleveren voor de staat. Als je weet waarover ik praat. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En ook mevrouw Naomi Samidin, mijn vriendin, had ook zin om mee te doen. Ja, en zij was erbij in die stille loop waarbij er aandacht is gevraagd. Heel aandachtig dat er nu wel zaken in place moeten worden gebracht. Want zowel mevrouw Rut Weidenbos die bij lopen mee bij Actieba, zij sananga a blijf van mijn lijf zou op in I Love SME Suriname. En toen mevrouw Naomi Samidin meka stemming tak. Nee, ze heeft niet gezegd het is stemmingmakerij of bullebakkerij. Nee, ze heeft gezegd er moeten middelen worden vrijgemaakt om werkelijk ervoor te zorgen dat de vrouw, ik kies de opvanghuis die voel ik moppen uit zo'n situatie. Want het is niet makkelijk voor een vrouw om een nieuwe start te maken uit de oude situatie. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En er zal nog flink gelopen worden. Want la libi suma na waka mana sapo kurat besingen en usap tap soort momenten die tune gezongen wordt als je Surinamer bent, hier geboren en opgevoed bij ook, al woon je misschien nu in een ander land. Woensdag organiseert het comité Wuroko Kringwi Pranasi Geersvleit samen met de vrienden en kennissen een stille mars ter nagedachtenis van Mona Lisa Meinert die om het leven werd gebracht. In het leven stond ze heel bekend, super populair. Ze kon ook heel mooi zingen, want misschien een filmpje op Facebook, boy. Dus Isabi, je hebt kippenvel, je hebt hanenvel, je hebt... heb je ooit kaimavel gezien? Oké, nee dan, je begrijpt samen bedoeld. DP,
Isabi toch, dibi is diep, man. Arki samen bedoel zo. In het dagelijks leven was zij ook zeer populair. Dus in gebruik taki, a verontwaarding, afschuw, a schok die teka samenleving no. Dus matak nee, ete wa waka. Maar het wordt georganiseerd woensdag aanstaande door een comité Roko Kring Giwi Pernasi Geersleed. Dus dat je vol voor Jeremia den details hoe laat, waar, precies zo. Er zal gelopen worden vanuit politiepost Geersvleet naar de Wong-Sorejostraat. En maandag was er al reeds een stille loop dat naar onafhankelijkheidsplein, maar dat bij de Moro voor actie aandacht die aan geweld tegen vrouwen. Ook de Jeremia dat je hebt geweld tegen mannen. Want voor mij is hoge bloeddruk soms. Dat door een vrouw nog nooit Moro gaat door rust. Tapadek. Laat je handen zien, laat je tanden zien. Je kent het, zijn ze goed gepoetst? Nee, je tanden niet direct, maar je handen wel gelijk. Wel, het belang van handen wassen is nog te veel onderschat. Want kijk, sommigen hebben het niet eens aan gewoonte. Naar Orno, Washington DC, Anushka, isabi toch kande, net, Max Musan, teket you, isabi toch maku me bedoel. Dat je klappers in de handjes, blij. Dan gewoon je kon play van ai, seki merengue, seki Anushka, hey, zeep zeggen mas. Yo, je leest tekening en Volvo zou het taxibedrijf zo. In het kader van de Wereldhandenwassendag hebben de vertegenwoordigers van Caribbean met diverse hygiëneproducten overhandigd aan de leiding van het bejaardentehuis Zimbad te district Kommerwijnen aan voor de dal van niemand inbegrepen en verstand voor de waarom. Want het was Wereldhandenwassendag. Hoe vaak was jij je handen? Hoe vaak was jij je vingers? Hoe vaak gebruik je je handen? En hoe vaak gebruik je je vingers? Begrijp je dus? En hoe vaak was je ze nadat je ze hebt gebruikt? Zo. Kleine wasjes, grote wasjes, doe ze in de was. Je begrijpt wat ik bedoel, toch? Zo. Washabo Anushka Continel. Dat kan voorkomen spreiding van ziekte en ziektekiemen, bacteriën en virussen. Want alle de manati en wakamena anu lik nou een span lantibus. En dat die door de seka lantibus. Want je mag niet met een passagier van hier naar daar zomaar gaan. Je begrijpt wat ik bedoel? De bacteriën en de virus was je de passagiers. Daarom, Jum Washabo Anushka Continel. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. Bad boy, what you're gonna do? Hey, missa je doet het go to lompet, you are kino. So, wel, im gebreken taki unosap if na oefen de be oefen. Misschien dat is king kan de abonnement die was ding. Bem gebruik kan de 3 batra bleekmiddel kan de jaf. Men bedoel, wie verstaan ze met taxibedrijf. Want im gebreken taki de 22-jarige Fabian B. Ezekiel M31 zijn zaterdag kort na een beroeping door de mannen voor een rustig binnenbrengen team RBG Paramaribo aangehouden in de kraag gevat RKC en begreep zijn gebeuren. De rovers hadden een vrouw aan de Flamingo-straat beroofd en verlieten de plek in een wit gelakte voertuig waarvan de kentekennummer gedeeltelijk was dichtgeplakt. Zo. Oh, dus je wil schuiltjes spelen met de politie nou, Arkie nou. De rovers hadden een tas van de vrouw met daarin persoonlijke bescheiden en geldsbedrag in SRD weggerukt en toetak Flamingo-straat de Saptak Ude in Fortaleza, Little Brazil. Isabito, want heb je daarna nog Sao Paulo en Belém, Evisabat, Decologie, Datsi, Bundesliga. Maar toetak Flamingo-straat, daar ben je niet ver van Goodfellas. Lid na baka ukuf gregato. Yo, je zegt, je beribator, jongens, zo. Maar het leek wel dat is king. Kan de abonnement was den boem, maar de politie heeft snel kunnen optreden in deze story. En het voertuig waarmee het feit is gepleegd, werd heel snel in beslag genomen. Ook met deze 2 verdachten erin. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. Eindelijk van Sabitak tidena a woensdag gehakt dag dat bij inslagerij Ashruf, maar je stel op voor je de verschillende acties zouden te commit a weekend. We die zien. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie.
certificeren. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.